Miesje was een jonkje bij ons in de stroot. Een kast van een hoes en best een labgrond. Kan wel eens zijn, tot zijn kameroen. Daar weer aan, nou ik zie moet je in de toenen vond. Ik liep langs het hekje en hij vrouw me kwam spelen naar de mooiste hier met poppen van ons allemaal. Door was de stem, de broene boy en schiere houten was half de slag en zo was het verhoor. Strak blauwe lucht, de zon in brand. Wat touw zag, kon de nooit meer met me verstaan. Oh, de mama van Miesje, topless in toenen, topless in toenen. Ik wist nooit wat ik zag. Oh, de mama van Miesje, hoewel ik niet, doet niet op. Hoewel ik wel snap, ik denk nooit dat het mag. Oh, who's that? S'nachts was het bal en het duurde wel weken. Mijn ogen zo groot was ik dools bij Michel. Die lief was van niks en ik had al bekeken. Met hubbel in verkeerd en deze zomer nog wel. Straatblauwe sloggie. En mijn hart stond in brand. Trouwadvertentie. Zo is de krant. Oh, de mama van Michel. Hubbel ik niet, doe niet op. Hubbel ik wel smak. Wat voor nou? Oh, wat voor nou?